Lieve mensen, gemeente van Christus. Jezus had een droom. Hij heeft een droom. Een wereld waar leven op zijn mooiste kunnen. Die hebben wij ook. Maar, grote ik, heb moeite met de wereldleiders die zich gedragen alsof zij God zijn. Ja, ik heb moeite ermee. Mensen die zo gedreven worden door een eigen ego, hun eigen gelijk, dat zij blind worden voor het verwoestende effect van hun daden op miljoenen levens. Ja, ik heb moeite ermee. En ja, ook in mij roert zich soms een harde, activistische woede tegen de onrecht dat zoveel mensen worden gedaan. Ja, dan draag ik een woede in mij en dan heet ik bittergal. Ik heb ook mijn mening over zoveel andere dingen. Maar wat wordt dan van mijn leven als ik zo bittergallig is of ben? Ik moet mezelf telkens herinneren aan 2 cirkels. De cirkel van mijn zorg. Ja, ik heb zorg over zoveel dingen. Oorlogen, Trump, Poetin, Netanyahu, Ramaphosa, de criminelen, alles waar ik mij druk om maak. Maar lieve mensen, ik heb ook een cirkel van invloed. En die is maar echt een kleine cirkel. Ik heb geen invloed op Ramaphosa, Poetin, Netanyahu of Trump. Ik kan maar echt in een kleine cirkel een echte verschil maken. Maar die laatste cirkel is veel belangrijker dan al die dingen waarover ik mij zoveel zorg maak. En jij? Waarschijnlijk heb jij hetzelfde. Zoveel dingen. Dingen waar jij zo bezorgd over bent, zoveel kwesties waar je je eigen mening over hebt, dat je vergeet welke invloed je hebt op je eigen leven. En op de mensen die dicht bij je staan. Een belijdenis. Soms word ik, ja, en waarschijnlijk wij ook, zo opgeblazen door de kleine wereld van onze gedachten. Waarover is het dan? Het gaat alles over onze identiteit. Het is een kwestie van identiteit. Hoe wij denken, hoe wij over onszelf denken, hoe ik over mezelf denk.
denk en hoe dat onze gedrag vormt. Soms zijn wij, ik, zo verhard door het beeld dat ik van mezelf of wij van onszelf hebben, dan worden wij geregeerd door een innerlijke hoofdletter ik. Ik denk en ik die ik denk te zijn. En dan word ik eigenlijk meer dan een bittergal. Dan word ik een soort van God in mijn eigen leven. En daarom spreekt Jesaja de profeet zo ernstig met de mensen. Hij zei nee, God zegt jullie zijn God niet, Israël. Ik ben God. En dat, lieve mensen, is een van de belangrijkste en de subtiele vragen, ook in de woorden van Jezus. Zijn wij God geworden in ons eigen ogen? Zijn wij God geworden in onze eigen ogen, zoals Petrus in onze lezing? Het verschil tussen Jesaja en Matthäus is, Jesaja spreekt tot het volk, maar het gaat voor Jezus echt om een individu. Om mij en jou. Jezus' woorden: wie mij wil volgen, moet zichzelf verloochenen. Dit klinkt hard. Vind je het makkelijk? Vind ik het makkelijk om mezelf te verloochenen? Nee. Nee. Ik weet eigenlijk niet, hoe is het? Hoe doen wij dat? Maar het is zo belangrijk dat Jezus zei, wie mij wil volgen, moet zichzelf verloochenen. Het klinkt hard, maar het is geen oproep tot zelfhaat. Jezus bedoelt niet, denk echt niet van jezelf, haat jezelf, dat bedoelt hij niet. Het is geen weg naar waardeloosheid, dat bedoelt hij niet. Het is geen bedoeling van een leven zonder betekenis, dat bedoelt hij niet. Het is een oproep. Iedere dag een oproep om opnieuw wakker te worden. Om iedere dag opnieuw wakker te worden voor de tirannie van de ego. Ja, mag ik in hakjes wat zeggen? Ik stuurde de preek naar een vriend van mij in Amsterdam. Om het te lezen. Ik vroeg hem, begrijp je wat ik bedoel? Hij zei, ja, maar ik wil graag met je praten over dit woorden, de tirannie van het ego. Een pittige gesprek, die wacht. De tirannie van het ego is een oproep. De woorden van Jezus is een oproep om wakker te worden voor de tirannie van de ego. Om de bittergal in onszelf te kunnen zien. Om te zien wie er werkelijk regeert in ons innerlijk. En om dan de weg naar vrijheid te vinden. De Zwitserse theoloog Carl Jung beschrijft deze strijd in zijn autobiografie. Die strijd in zijn eigen leven, die beschrijft hij. Hij vertelt hoe hij voortdurend werd gekweld door de mening van andere mensen. Door de oordeel van de collega's en de academici.
En in hem werd het een onderdrukkende en een destructieve, eindeloze zelfgesprek. Ja, je bent echt niet goed genoeg. Je moet harder werken. Je moet maar weer proberen. Het wordt een eindeloze tirannie binnen in hemzelf. En toen ontdekte hij wat. Hij noemt die gekwelde, angstige, door ander beoordeelde versie van zichzelf, noemt hij persoonlijkheid 1. En die kennen wij allemaal. Die kennen ik ook. Wat zeggen andere mensen? Wat denk je nu weer? Persoonlijkheid 1, die hebben wij allemaal. Maar, het mooiste. Dan schrijft hij, er is ook een persoonlijkheid 2. En hij schrijft, dat ben de echte ik. Onaangeraakt door al de kritiek, door al de zorg. Dat ben ik. Het geeft niet wat anderen denken, wat anderen zeggen. Ik ben binnen vrij. Die ik, de tweede ik, is rustig. Is onbeoordeeld. Het is stil. Het is vrij. Dat is de ik die altijd, en dat is voor mij ook het zo mooie, dat is de ik die altijd in een relatie tot God staat. Wat anderen ook al zeggen. De tweede ik, de ware ik. De ik waar rust is. De ik waar Jezus over spreekt. En met de tweede ik, de rust, moet ik de eerste ik raak zien. Die is bittergal. Ik moet het echt raak zien. De eigenzinnige ik, die altijd in beheer wil zijn, die moet ik raak zien. Want de eerste ik moet verloochen worden. Dat is wat Jezus bedoelt. En wanneer ik het zie, kan ik het achterlaten. Dat is precies wat Jezus bedoelt. Hij waarschuwt tegen een individu die zichzelf tot centrum maakt. Hij zei, volg niet de tirannie van het ego, want dan verloor jij jezelf. Dan ben je jezelf kwijt. Dan ben je alle waarheid, alle liefde ben je kwijt. Volg niet de persoonlijkheid 1 die leeft in angst, een oordeel, een status, een schijn. Volg het niet. Ontdek de vrijheid van de ware ik en leef mee. Want dan kunnen wij hem volgen. Dan leven wij in een relatie tot de Schepper, een vrije, mooie zijn. Dan verandert hoe wij met de wereld omgaan. Dan komt er een vreugde, een stilte, een echtheid. Ik. Maar die ik raak zo makkelijk verborgen. En daarom is het iedere dag een nieuwe begin. Petrus stond op dat moment volledig onder de invloed van persoonlijkheid 1. Hij dacht aan wat mensen zeggen. Hij dacht aan wat hij vond goed was. En Jezus' reactie, Petrus, dat moet weg. Dat moet weg. Dat komt niet van God. Het komt van jou. Jezus waarschuwt
tegen een individu dat zichzelf tot sentrum maakt. Zie wat je vasthoudt. Zie wat je gevangen houdt. Welke stemmen, welke stukje geschiedenis, welke ik. En ontdek dan de vrijheid die Jezus bedoelde. Want dan begint het leven opnieuw. Dan wordt echte vrijheid mogelijk. En het grootste, dan wordt liefde mogelijk.